Dag. Hallo. Hey, is het gezellig? Hoi. Als je een beetje opgeeft, kan ik wat zeggen. Ja, dat is nee, zeg eens wat. Zeg eens wat. Nee. Wij zijn de harde kern van Goedemiddag. de hooligans, zeg maar. Bas, Bas. Ja. Bas, ja, goedemiddag. Als ik Heeft u een goede verloop? ja, als ik die mensen zo zien, denk ik, jetzt geht's om die worst. Ja. Heeft ze een beetje nog in de zin? Heeft ze, wat is een beleving? Kun je iets vertellen over de beleving van deze dag? De bedoels wat er door mijn heren gaat. Wat gaat er door de geer was? Ja, nou van alles. Vooral nu ik dik zie. Als ik weet daar steek in dat busje zo, dan worden we doorgereden. Nou, in dit geval, dus wel gewoon een andere microfoon. Bas. Ja. Ja, we beginnen gewoon een keer opnieuw. Bas, wat is het mooie van deze dag? Ja, we hebben een beetje neutjes. Ja, wat hij aan de neus zitten, want ik ben gewend dat het een blauwe neus is. Ja? Maar nou was dat een beetje mosterd misschien? Ja, mosterd, ja, dat soort Oké, dingen. mosterd onder de maaltijd. Ja, zeker. Ja. Maar het zit wel in de sterkte hè, van het hele gebeuren. Ja, dat past wel een beetje bij ons. Ja. Rode lantaarn en Ja, zo. Wat wel. jongens, we redden natuurlijk allemaal. Dat was echt redden, want die gaan allemaal door. Ja. Al dus een derde van het illustere trio Neutjesgang. Had ik best ook nog van de catering. Dat is de chef-kok. Ja. God, die maakt alles. Ja, jongens. Ja, kom mee. Heb je wel verdiend? Vers van het mes. Vers van het mes. De cameraman. Nee, dank je. Nee, dank je. Ik moet nog even kletsen. Dan moet je nog even kletsen. Dat Ja. gaat niet met de volle mond. En je ziet rechtstreeks vanuit de Alpenlanden hier naartoe. Ja, met de campers hebben we helemaal deze kant uit. Ja, helemaal. Ik ken ze niet in de eigen Ja, je moet die mensen een beetje stimuleren natuurlijk, anders dan lopen ze niet uit. Hè. Ja. We hebben heel veel te eten, gaat allemaal op, helaas. Jullie hebben uitgedeeld? Ook Ja, aan de, ja? kilo's Flink goed appelen en peren en wortels en van alles. Ja. Spekjes. Spekjes, niet te vergeten. Ja, die wandelaars hebben natuurlijk gezond voedsel Ja, nodig. En jullie gaan aan de gaan grillworst. en straks aan het bier. Ja. Oh, en waar gaat het Baccanaal plaatsvinden? Met het beer en zo? Nou ja, goed aan. Ja, dat is steeds zo uiteindelijk op het programma. We hebben ook nog een balletje. Oh, Eventueel. Dus dat kan allemaal goed. Echt wel. En ja, die microfoon is al niet meer wat het geweest is trouwens. hallo? Duidelijk niet meer. Dat is niet meer. Ja, maar dat zien wel schieven die stig Max, hè? Ja, zeker. Ja, het kind meters en schieven maken, maar dit zijn schieven. Hey, maar ziet je kamereu van elkaar? Nou, Ja. af en toe. Maar vandaag niet meer. Ja, wat is er allemaal aan misgegaan dan? Niks. Nee? Nou, dit is dus vervelend dat er nog niks mis is gegaan. Oké. Maar dat kan nog komen, hè? Nou, Kan dat nog wel komen. een probleempje met de koffie, dat was wel een Ja. dingetje. Oh, wel een dingetje. Maar heb je dat van die dassen, dat heb je wel goed opgelost? Ja. Daar heb ik gewoon een microfoon van gemaakt. Ja, het, eerlijk woord, nee, maar het is ongelogen. Het toen een paar dassen burgte. Ja. En net is serieus. En Ja? door slapte hij. Oh ja. Dat is gewoon. Je hebt een das op de dingen gezet. Dat is wel een modelvliegveld in de buurt. Maar daar zitten geen dassen onder volgens mij, hè? Nee. Ik heb er een beetje tackle mayonaise bij genomen. Hey, pak een schief, jongens. Ja, kom op. Is dit dat is niet de ski van Vief, hè? Nee, Dit is geen van wie. vegetarische worst. Want een das ook wat? Ja, je hebt de handen vol, hè, jongens. Ja. Hij is vegetariër. Oh. Ja, ik ook nog dit ding. Gewoon jongens, wat een feest. Ja, maar de roerse druk is al voorbij, of niet? Ja. Heb je nog daarachter nog wat gezien, of niet? We zien straks aan de andere kant geweest van Velden. En door kwamen ze net. Ja, dat ben je allemaal aangekomen. Ja. En wie laat zout je hier al? Of wie vroeg, beter gezegd. Ja, kwart voor 10. Gisteravond. Ja. Ja. Wil jij het pilsje? Ja, doe maar. Ja? We staan niet. Met 4 man heb je hier in de bus geslopen. Ik niet. Zeker. Het zijn de camperboys. Welke? Die twee Ja, of hun drie. hun drie? Die camper van hem, maar ze mogen altijd mee.
En ik fiets erachteraan. Nee, dat kunnen we, terwijl de camera loopt, kunnen we dat niet maken natuurlijk. Hè? Camera even uit. Zet die camera even uit. Nee, de lab op dit moment Davis, dus ik weet niet wat de camera doet. Nee. Dat niemand meer. Zal ik maar even wazig draaien? Dat ken ook. Oh ja, even Proberen. ja, draai even onscherp. Nee ook. Ah ja, jongens. En niemand van jullie dan? Nee, dan. Oh, jullie mogen niet onder. Nee, We hebben wel wij zijn een 0.0 nette omroep, hebben hè? wij, hè? 0.0 hebben we ook. Ja, hij ook. Ja, hebben we ook. Ja, is serieus. Wees nou de Bob. Ja, wel. Ik? 0.0? Nee, dankjewel. Nee? Nee, dat Echt is. gewoon niet te verleiden. Gewoon, Gaat je daar naar het centrum? Nee, Of goed, nee psycholoog. we probeerden de drukte een beetje te vermijden. Oh zo. Hé, maar waar kent je elkaar nou precies van dan? Van de Venloop. Proosten. Nee. Nee, is ook zo. Is ook niet zo. Heb jij er geen? Ik heb er niet weer geen, nee. Ja. Ja, voor- Ja, jij moet nog rijden. Ja, ik mag rijden. Proost jongens. Proost, proost. Proost. Jongens, op de een Venlo. gezondheid. Ja, Ja. Laat het dank. open. Hè? Maar waar kent je elkaar nou van? Niet. Staat zo'n Elkaar opa? elkaar eigenlijk niet. Dus vanmorgen, hè, ik Ja, zag jullie jou kwamen- staan. Jullie kwamen En toen aangelopen. kwam ik aangelopen. Jullie kwamen aangelopen. En deze, jij hebt kranten bezorgd, toch? Ja, zo was ik mee bezig. Oh, Ja, ik Ja, ben een en ezel. Geert is koffie, dus ja, Ja. en toen is het geboren, eigenlijk. Oh, hij heeft nog een krantenwie. Hele krant. Oké. Ja, ja. Ja. Ja, ja. En fan. En fan? Ja. Dat zien veel kranten. Dat zien Ja, twee heel kranten. veel. Ja. Heel ver uit Kranten. elkaar. Hij is ook binnen een kwartier klaar. Ja. Maar Nee, we gewoon- G2 wordt eigenlijk een beetje gedoogd door hem, want van hem is de camper. Ja. En geen Ja. mug altijd mee. Ja, of andersom. Ja, dat duurde Hij niet. mag met ons mee. Oké. Nou, dat is eigenlijk de eerste keer dat mij komt, Ja. volgens mij. Nee, We hebben er wel in de puin of van ook wel de gepakt, dus laatste ik denk ook de keer, laatste. Maar wie had je 3 eigenlijk? dagen bezig om het op te ruimen hier. Nou, Ja, maar je loopt er toch wel netjes achter, hè? Ah, Dit liefst is een natuurgebied, heren. nog voor 15. Ja, dat zit hij met die dassen. Kom helemaal goed. Kom helemaal goed. Echt Ja? wel. Ja, tuurlijk. Tuurlijk, we hadden een beetje schoon netjes. Hè, we hebben, Maar je hebt ook respect voor dassen. alles, we hebben overal respect voor. Ja. Ook voor het verkeer. alles. Ik heb met de vastelovend nog in optima forma gezien bij de Blauwe Neuzen. Ja. Vertel heel even aan de mensen wat het ganse Blauwe Neuzen Spektakel. De Blauwe Zaterdag. gedeuns is. De Blauwe Zaterdag, ja. Ah, de Blauwe Zaterdag, het is al ja, een jaar of 16 volgens mij Ja. al. En het is een boete-evenement. Een kleine boetezitting. Ja, op Vasteloofse Zaterdag. En door treedt van alles op. En het leuke ervan is, alles is live. Dus alles live. Met hele goede muzikanten. Goede Ja. muzikanten erbij Ja. en een heel divers programma. Ja, En wat leuk is, we hebben ook nog bijvoorbeeld buurtredners. Dus die kunnen er ook nog optreden. Ja, En dat soort dingen. En dat gaat gepaard met een hoop flauwekul, sketches ja. en dergelijke. Ja, ik Dat is zoek, een beetje wat de Blauwe Zaterdag is. ja, ik zoek Mai Anruchter ook nog zingen, want we komen Ja. van de boetezitting af. Ja. En toen komen we bij jou Ja, goed, ja, hebben dat het klopt. stertje nog meegekregen. Ja, dat is wel. En dit geeft er een beetje op die eigen manier doorheen als ongeleid projectiel, hè? Ja, maar ik zeg als stertje kom je altijd een stertje, maar nu wel. Ja. We zien altijd de Dit laatste. kun je gewoon knippen. Maar ja, We knippen namelijk niet in dit Oh! programma, hè? Dus Nee. alles was er van tevoren ook al met de worst gedaan is en zo. Dat blijft er al. Oké, Ja, dat ja, wordt wordt allemaal goed gezond. Nee, maar mij zit een beetje aan het stertje, mij zit in de finale. Ja. De grande finale. Ja. En dat had hij leuk. Zeker dan een eerste zoveel heeft betekend. Ja. En was Sloom tegen zeker een fans. Die dan nog een keer op het voetlicht mooi, hè? te treden. Dat Ja. gaat altijd goed. Ik vond dat wel een kippenvelmoment, Ja, maar ze zong ja. nog wie een klakske. Ja. Maar was ook een beetje nappers op de promsachtig, hè? Dat ze vaste lovenshelden van vroeger Ja. tien, dat ze die weer terughalen op de bühne en Ja, dan ja. gewoon... Ja, maar dat klopt ook. Want, dat gebeurt ook, hè, Bas. Want er komen weer heel veel combinaties gedaan. Ja, Dus, halsen en nieren. Ja.
Dat gaat zeker gebeuren. Dat komt helemaal goed. En wat ik ook heel mooi vond, dat was dat voor de buun Ja. was een afgezet terreintje. Ja. En door zoten dus de Alde Vandaag en de mensen die normaal gesproken misschien weggedrukt zie je weer, die zoten door Ja. met de neus vooraan. Ja, die zitten er met de neus vooraan. Ja. We hebben, dit is ooit begonnen ook meteen. Dit is eigenlijk een soort klein theatertje begonnen. Ja. Zo is het eigenlijk begonnen. En dat hebben we altijd in Ieren gehaald. Hè. En door zitten inderdaad wat oudere mensen, die kunnen door, hebben er een plekje, hun eigen plekje. Die zitten er trouwens al heel vroeg. Ja, iedereen wil er een plek hebben, maar dat is prima. Ja. Dus jong en oud is door. Ja. Dat is altijd, En de oudjes echt zitten alles behalve neutjesgang. ja, helaas. Dat is een ander verhaal, maar dat is Ja. Dat is helaas. C'est la vie. C'est la vie, Ja. maar het gaat door. Ja. Ja, Ik en vond ook het- de Zotterweg. Ik vond het een leuke mok als, zullen we zeggen, bijzonder kwartet. Weer aan te treffen. Ja. Maar geef ook gewoon wetenstad en God getenstad in nou daar. Oh, dat weten we niet.